Als liedjonkje uit dan wat dreamde hij van een carrière als presentator. En die dream, hoe vreemd oren dat ik al hier voel, die kwam uit. En daarom wil Sipke Jan Bousema Frieske Squaalband inspireren met het wiermaatje van haar dream. Want dat kan echt. Goeien. Welkom bij Bient op de dag dat bekend wordt waar nou de beste sporters van Friesland binnen. Joen, jij die sporters dat op het Sportgala Friesland. En dat is op het Jervingen. En onze verslaghouder Afke Boven, die is daar. En Afke, ja, er gebeurt natuurlijk nog van alles voordat die prijzen uitreikt worden. Wat is nou u al je vertellen aan? Nou, er gebeurt natuurlijk een hele prut. Ik praat, zoals ik correct al zei, met een hele prutte sporters, Joert. Met de assistent van het talent, een van de nomineerden. Maar wie rennen je dan binnen en er gebeurt je van alles in zo'n midden, de repetities en alles. En wat zie ik daar op het podium? Epke Zonderland met een peer van uw topsporters. En die is daar net zomaar iets aan het doen. Ik ga steeds maar een hele orenkant van Epke Zonderland, jongen Joert. Epke, wat hebben we hier nou? Ja, ik ben wel aan het voorbereiden voor ja, je zo is aan het turnen inderdaad. Zal ik jullie even wat muziek maatje. Dat is een heel andere tak van de sport, of net? Ja, klopt. Ja, dat doe ik een beetje in mijn vrije tijd, al langere tijd. Ik ben volgens mij rond Beijing wat begon met gitaarspelen. En nou, op een gegeven moment ik wat meer met mijn vrienden en zo. En ja, later heb ik de basgitaar oppakt. Dat stinkt nou ja, 2-3 jaar lang. Nou ja, dan maken we samen wat muziek. En toevallig ben het alle keer sporters, dus voornamelijk schaatsers verder. En ja, dan proberen we wat covers te doen en ik wat eigen nummers te spelen. En nou mooi, jongeren aan de bak, dus dat is wel hartstikke mooi. Hast je ooit zo'n groot publiek gewoon met het jongen of met het muziekmeidje? Nee, zeker niet. Nee, we hebben, ik denk nog 3 keer optredens gehad. En ja, de eerste keer wie trouwens wel maar een paar 100 man, dat is weer vol. En ja, de andere keer 100 tot 150. Dus ja, dit is wel heel wat oors. Een hele grote romte. En ja, samen met team met dus even de muziek even jaren soundchecken. Maar dat zal heel wat oors wezen dan wat we wend binnen, ja. En dan willen we natuurlijk echt heel graag weten hoe het met die gaat. Ja, op zich gaat het wel goed. Ik heb in december nog een operatie gehad aan mijn bijholtes. En ja, ik merkte gewoon dat ik daarna volle fitter word en we heel lekker goed trainen. Alleen ja, de griep die heerst, die heb ik even te pakken aan. Dus dat wie vorige weken. En nu ben ik op zich wel fit, alleen dan merk ik wel dat ze een lange nijslip heeft. Dus ik moet nog even qua trainen even rustig aan deze weken. Maar ja, ik zit alweer te springen om weer te beginnen. Want ja, die arbeid die ik lever in januari, die smakt wel naar meer. En nu ben je natuurlijk geen vreemde hier bij het Sportgala. Hoe wichtig zijn deze prijzen van sporters? Ja, wel heel wichtig. Wij zijn het zou eigenlijk bezig met zijn sport. Dus we leven echt in dat wereldje. En natuurlijk, dus dat ik om de wedstrijden, daar was dit december was kerst, maar ja, dit is toch een moment dat je een stukje waardering krijgt voor wat de sporter heeft gedaan in het ja, oude aan de hier. En dat is hartstikke mooi als het genomineerd wordt of dat ze een prijs pakt. Dus dat heeft het voor heel veel sporters een hele mooie joen. Ja, nou, we zeggen afkaarsen weer waarom, maar nog meer van dat soort talenten. Hij kent dus volle meer dan dat. Sipke, hij, ja, leuk. Ja, dit is eigenlijk wat ik bedoel. Ja, hij is echt op dit moment, vind ik, een grut voorbeeld voor een protteband. Als het gaat om talent. Ja. En trotsettingsvermogen. En hij kan dus echt nog gitaar spelen. Dat vind ik zo leuk. Man, dat is gewoon een ubermens, is het, hè? Ubermens, ja, het is gewoon een mens. Want hij heeft de griep gewoon... oh ja, dat is weer. Ja, gewoon een mens. Ja, Krekkers die, want dan zit je nou vol met antibiotica. Ja, soms had hij even een extra zitje nodig. Ja. Een extra zware stem is mooi, hè? Ja, zwoele stem. We zitten hebben Oedien project. Ja. Want bist een jongen van Danwoord. Jonkje, hier daar al plan. Ja. En nu bist je weer in die streek om de dream die je hiest en die je weer maken heeft om eigenlijk zin te litten om bij van, nou, dat ken je mek. Ja. En dat heet Bouwpower van Sipke Bousema, denk ik. Ja, we zien een beetje, maar bouw je eigen toekomst. Hè? Dat is zelfs creëren kind. En op een gegeven moment dacht ik, ja, bouwpower, dat is kwart. En dat houdt een beetje energie hopelijk. Dus ja, vandaar. Ja, wat dorst bij die band? Nou, wat wij doen is een lespakket op de Squal. Daar binnen de leerkrachten mee bezig. En dan een grote theatershow. Daarin gebeuren allerlei dingen, metaforen, visualisaties. Dan krijgen ze echt van, wat moet ik nou echt daadwerkelijk doen om de dromen die ik weer te maken.
En dan binnen nog 2 lessen op squallen. En die lessen op squallen die gaan in eerste instantie over het visualiseren van, dus het in kaart brengen, een beetje moodboardmaatje van wat wil ik nou, wat vind ik eigenlijk leuk. Nou, dat is al heel belangrijk, want dan krijg je een goed gevoel bij van, oh ja, dat vind ik leuk, dat vind ik leuk, dat vind ik leuk. Dan de tweede les is van, wat is mijn natuurlijke talent? Wat ken ik goed? Wat doe ik van nature al heel goed? Ja, bijvoorbeeld. En wat vinden oren wat ik goed ken? Want dat is echt heel leuk om soms te jaren van, oh verrek, dat best heel goed mij helpen van mensen. Of dat is hartstikke goed in praten. Of nou, dat is wel echt een uitvinder of zo. En daar toch kan ik bijna zien van, oh ja, maar dat is misschien een beetje mijn richting. Nou, in de theatershow vertel ik van alles over allerlei dingen in het leven van wanneer is nou teruggaan, wanneer mag je even wat rust nemen. Wat is nou dwan? Die eigen dream, uiteindelijk. Ja, eigenlijk mijn eigen verhaal. Ja. Zullen we eerst eens even zien naar een fragment dat we hebben van, daar staan die klassen onder best, in Anje mist, hè? Ja. Ja. Ik wil zien. Het liefste een huisje op een berg wonen. Maar denk maar even aan de dingen waar je wil blijven. Waar word je wel blij? Concentreer je daar eens op. Wat zou dat kunnen zijn? Op paardrijden. Nee, neem je tijd maar, hè. Van het ene kom je op het andere en dan misschien kom je er wel op. Misschien weer morgen of misschien zometeen vandaag wel. Van hé, eigenlijk kan ik dat wel heel erg goed. Ben je goed in het uitvinden? Ben je goed in dingen doen? Ben je goed in... Ja. Just wat er gebeurde, dat is zo leuk. Soms dan, dat hier ik echt wel eens zoals ben, dan denk ik, nou, ik ken het net, nou, ik weet het net. Maar dan is de vraag, wat wol? Hey. En in één keer zit het jongetje van, ah ja, maar dat ken ik. Wat zei deze jongen dan? Ja, ik moest even, ik ken het net zo goed. Ik is hartstikke verkouden. Maar hij kwam op een idee van, ja, maar wacht even, dat ken ik wel heel goed. Volgens mij, wat ik weet is dat deze jongen wel goed is in praten. Ja. Volgens de master. Ja, nou ja. En oh ja, we een orenjongen die hier dat ek. En soms volgens de master wel een beetje te protten. Maar toen zei ik van, ja, maar ja, dan kiest er inderdaad presentator of verslaggever mij worden, als dat leuk viest. Ja. Vies nou, want dat best op dit idee kwam vanuit jezelf, omdat je die zelf ontwikkeld heeft. Vies dat het tenminste eigen is voor talenten als het op squalles is? Water bigeliks, jij er wel eens in Duitsland, hé jongen, wat kies nou goed praten? Daar zoest er wat met wammaten. Nou, nee, ik had de rom te krijgen. En de grap is dat ik ben vorig jaar door de gemeente Dongeradeel, nevens de alle gemeente Dantemediel, Veverediel, Kollemalon, Gleok en de Schiermonnikoog en de Amelon vregen of ik een soort ambassadeur woe voor de jeugdzorg en de band te laten weten dat ze er net alleenig voor staan, dat ze extra hulp vragen haar. Nou, ik zei gelijk van ja, dat wil ik. Alleen toen zei ik van ja, eigenlijk is mijn droom om een keer krijgt soort Oprah Winfrey in Amerika dat voor band te doen. Om band te helpen en op ideeën te brengen van wat kan ik. En dat vond ze eigenlijk wel een spannend idee. Ja. En dat ga ik verder ontwikkelen. En mij een soort hulp van prachtige ondernemers in Noordoost-Friesland. En net zo correct als de RTV NOF die de reportages maken. Is het lukt. Ja. En wat wij er nou doen is gewoon... wat ik nou doe, mijn project, is even de focus. Want dat is echt soort jeugdzorg. Net op de problemen, maar even op de mogelijkheden. Ja. Want als ben perspectief ha en denken van, hé, dat wil ik doen. Dan gaat vanzelf die energie, die gaat vanzelf. En dan is het leuk om te doen. En dat is onstopbaar. En dan is het natuurlijk hoop dat ouders dat een beetje stimuleren of een beetje romte Jan. Het hoeft net echt wat te worden, maar in ieder geval romte. En ik had de romte gekregen van mijn ouders. En ik krijg nodig van de gemeente de romte om wat te ontwikkelen. Maar hoe ging dat dan in die tijd? Hè? Want dan wist leuk achter staat, dus krust al die eerste krant of zo. Ja. Maar waar ziet dat in, die dream van mij? Nou ja, het begon eigenlijk mij dat ik eerst op een squalle zie dat ik helemaal net zo blij weer. Het was een hele grote squallen, grote klassen, van soms wel 34 bijna in de klasse. Weinig oersjocht op dat moment. Wie op dat moment een succesvolle squalle, denk ik. Maar iets te vol voor mij. Prottenpesterijen. En echt voor mij, want ik reed hier, ik praat Nederlands, dat wie ietsje oors dan. Ja, minderheid. En ik wilde dus pest. En daar toch... Hier ik voelde me niet lekker, ik werd stiller en dat werkt als een soort magneet. En de lessen gaan minder goed, je krijgt sneller, hoe noem je dat, de schuld van dingen, de focus is op het verkeerde. Gelukkig haak ouders die daar eigen voor hien.
Mijn vader komt uit het onderwijs. Die zegt, misschien is dat net de juiste plek voor hem. En toen ben ik... En mijn huidige juf op dat moment, die zei ik van... Misschien is het beter dat er naar een orenplak te ageren. Ik ga afscheid nemen van die squallen. Dat u hier natuurlijk als band biedt dat wel even een ding. Pittig, ja. Maar toen kwam ik op een orenplek... Litere klossen, wat meer aandacht, wat meer ruimte om te praten. En toen kwam ik tot bloei. En het eerste opdracht die ik kreeg, maak een spreekbeurt over iets dat je leuk vindt. En ik dacht, ik vind televisie goed, ik vind het mooi. Oh, daar doe ik het ook van. Hé, waarom zal ik er net een playbackshow bij organiseren? Hé, dan kan ik het zelfs presenteren. Dat wieken in. Nou ja, de rest is geschiedenis. Ik ben presentator geworden. Ik ga alle dingen die ik graag het wel wil. En dus ik ga de veiligheid krijgen, de ruimte om je te ontwikkelen. En wat ik hoop met dit project is focus in ieder geval voor Ben net op de dingen die net goed gaan, maar even wakker worden en daar wil ik heen. Ja. Nou, we praten er aan verder hoe was toch nog zelf al je dorst, want mensen kennen dat van televisie. Maar maar wat doet waar is het nou? Wat doet hij eigenlijk? Dus zijn we over even verder naar Jereveen. Eerst nog even sinds dat we ook nog een heel mooi verhaal hebben aansweren hoe de Indië-gongers zijn, want die soldaten die kwamen nog vaak weer met een flinke cross op een ziel. Waarom? Nou, dadelijk zeg je dat het net al hier maar drama weer. Ja, nou naar de sporttalenten van Friesland. Joen worden de prijzen op het Sportgala Utrecht afgeboven. Ja, eerst Justal Epke in een hele orenrol. En waar treft er al hier nog meer dan? Nou ja, ik sta hier nu tussen de keerters en ik sta hier naast een van de nomineerden van assistent van het talent. Wist nog dat we een paar weken waarom in Bient mensen in Friesland oproepen hebben om mensen die heel wichtig binnen voor sporttalenten, voor sportclubs, te nomineren voor deze nieuwe prijs op dit sportgala. Nou, Nijsmies, die Tjitske wint, doe eens een van de nomineerden. Wanneer jij dus als nomineerd wist? Ik jette dat vriendweek tijdens te morgen om 9 uur toen ze mij belden van Omroep Friesland. En hoe vies dat? Hoe spannend is zijn jongen nou? Dat is heel spannend en tegelijk heel bijzonder dat mensen dat doen voor iemand die nou een beetje vrijwilligerswerk doet. Ja, want u bent van de volleybalspelers in Snits. Hast een heel druk hier gewoon dus? Ja, dat klopt. Wij hebben de Europa Cup 2 wedstrijden gehad. En de eerste weer tegen Gent. Toen kwamen de Belgen naar Snits staan. En de tweede weer met de Russen. En die kwamen toen naar Snits. En dat was wel heel bijzonder. En neem eens een van de dingen die je dan dorst van die mensen? De Russen, ik heb het vervoer die van en naar het hotel, naar de sporthal, vice versa. Dus ja. Heel wichtig dus. Dan stiek bij de crème de la crème van de keertsbrood, zei je correct al. Terke en Manon. Hoe wichtig zijn deze mensen voor de toptalenten in Friesland? Ja, dat kan het zonder. En ik denk als wij stappen binnen met keerts en dat we zo'n soort rol krijgen. Want zonder die mensen en zonder de ouders natuurlijk die maar bij hem maken, ja, keer ik gewoon net. Nee, precies. Nou, hij heeft natuurlijk al een heel soort prijzen won. Hoe wichtig is deze jongen? Hoe spannend is deze jongen, Manon? Ja, ik vind het zelf wel heel spannend. Sowieso is het natuurlijk heel een grote eer. En het is gewoon een kerstje op de taart, zeg maar. Ja. Ja, en hoe zenuwachtig bent u? Ja, zenuwachtig in groot woord, maar een beetje gespannen toch wel, hè? Het is toch wel bijzonder, zulke jongen. Wat maakt het zo bijzonder? Nou ja, gewoon een hele omklaring. Alles binnenkomst is al heel officieel. En het is, de keersvrouw die wat gewoond is. En als je dan hier komt, dan heel wat spanningjes. En ja, het is toch een prijs. Als je in ontvangst neemt, mooi, zou ik heel mooi wezen. Dus ja, een beetje gespannen. En even lekker bijpraten met collega's, Tink, of net? Dat is natuurlijk ook hartstikke leuk. Dat kan op zo'n avond ook. Prima, ja. Ja, nou, we zijn natuurlijk hartstikke benieuwd hoe dit hier aan zijn rennen zal met deze sporters. Maar we moeten nog heel even op wachten, want om 8 uur begint het. En live bij de Omroep natuurlijk. Ja, kom aan nog één keer waarom bij Afke. Dan was maar even een paar van die talenten onder de jaskes scoren. Je zult nou even hebben hoe de Nederlandse soldaten die het eind jaren 40 in Indië tjinnen, hè. Ja, die koenen dat op lettere leeftijd maar dreig loslitten. En dat is echt de zin in het theaterstuk Veteraan. Dat morgen in Snits in première gaat. Maar ja, wat hebben die band van die Indië-gongers daar nou al hier van vernaam? Nou, je hoort het verhaal van Saiti en Imi Huisman van Kettlik. Van de Graide naar de Dessa. Goed 8000 Friese militairen worden na de Tweede Wereldoorlog naar Indië gestuurd om de Nederlandse belangen te verdedigen. Het zullen jaren met een grote impact worden. Ook voor Thijs Huisman van Kettlik.
wat Ruud verteld heeft, wie er eigenlijk altijd dat er chauffeur wist. Chauffeur van de commandant. Dat ik nog zo naar uw eigen jongens. Ja. En dan ben je een jongetje 20 hier. Hij moest ik maar 18 jongetje. Moest hij uit de achter bij de 10 jaar waar de plassen nam ze dat. Ja, moest er heen. Oh, de TNI is altijd aanwezig in Solo. Wat is TNI? De Tentara Nationaal Indonesië, dat ben uw vijand. Ja. Dat hier we hebben. Al die heren wat met de maatje gaan. Op een gegeven moment dacht ik van, wij hebben alleen maar positieve verhalen. Hij vertelt goed over Indië, hij vertelt goed over de bevolking, hij heeft positieve verhalen. Het heeft een enorm stuk in zijn leven geweest, maar hij heeft net trauma mee maken. Indonesië zitten, ja. Meestal ries, een complete riestafel soms. Ja. Nasi goreng uiteraard. En wij hebben dan ook wel als extraatje eerappels. Oh, ja. En die smaken nu op een gegeven moment niet meer. Nee, dan ben je helemaal wend. Als je hier denkt een pastro en zeggen, dat wel op iets. Ja. Hij heeft een verhaal niet, maar hij heeft zelf, in mijn beleving, dat hij net schutten. En ik denk dat dat een wezenlijk verschil is. Ja. Want ik kijk ook van oren, ik voor van vrienden, dus hun heid afpakken wie dan ik naar je Indië West. En daar willen we nooit weer op praten. Nu is de wereld wel volle iepen erover en ze gauw er wat verwerkt worden moet, dan binnen vaak ook wel bij instanties waar je eventueel je verhaal kwijt kennen. Maar dat wie vroeger net zo. Dus, nou, morgen is het dus best. Nou, maar wij aan het werk. Nee, ik heb altijd wel mijn Indonesische meisjes die ik zien kom. Ik wil vriendinnetjes vroeger aan. Ik begon er altijd wel over. Ik vertelde ook altijd, men had het in Indië zitten. En dan weet ik soms wel even stil. Want hun ouders, dat weer een oorvolk. En ik vond het altijd wel een hele mooie iepening. Want mijn huid is heel iepen. Ik denk dat wij samen, dus huishouding ik, dat iepen meisjes binnen van, goh, eigenlijk ben je met z'n allen een speelbal west van een heel grut iets. Wat wij nou naar zoveel in elkaar zien komen en dit we er hebben. Wat hebben jij mij maken, wat hebben wij mij maken. En ik denk dat maakt het een hele mooie iepen dialoog. Maar wij hebben nooit ervaren dat het meesten raas in u zou zeggen omdat hij in Indië was hier. Zijn helemaal net. Nee, ik weet eigenlijk best wel grut kop. Ja, voor de première van Veteraan maken we ook Joet weer 2 keer 2 kaartjes voor Jan. En er is aardig het vlecht op een kooi. Dus wees er bij. Willen jou daarheen, mail dan eventjes naar bient@omroepfriesland.nl. En dan krijg je een mailtje waarom als je uitkeert binnen. Als je de gelukkige binnen. Sipke Jan, we zullen het even hebben over die eigen carrière. Hè? Want het is toch wel een beetje uit het eigen, uit het het hè, in Friesland. Ja, is dat zo? Nou ja, ik was je daar eigenlijk nooit meer. Nee. Ik doe stop maar al je talentenverhaal. Wat is er met jou nog gewoon een business op televisie? Omdat dat sageert. Soms dan is het tijd voor een next step. En ik voelde al eigenlijk in de laatste jaren van opsporing verzocht van... Ik zit hier wel in een royale stoel, maar het is voor mij eigenlijk tijd om wat extra's te doen. En het wie eigenlijk te royaal, het wie te makkelijk voor mij. En ik wie eigenlijk toe aan een next step, de volgende stap. En dat wie zelfs producties maken. En ik hou van creëren en ik hou van nieuwe dingen verzinnen. Maar het is wel apart, want die jongen die dus die dream hier, wist ook recht hoe vertelde, als het 8 hier, na je squallen en ik wil presentator worden, die wordt het. Nou ja. En die houdt het dan weer mee op. Ja, het is en, hè. En dan op een gegeven moment is het tijd voor nieuwe dromen. Dat is het verhaal. En ik hier eigenlijk alle leuke dingen dienen. Zullen we eens even zien naar de compilatie van die leuke dingen? Van al die lingo, dan weet mensen waar het om draait. Ik ben Sipke Jan en ik heet je van harte welkom bij de allereerste aflevering van een gloednieuw programma over dieren, Kids for Animals. Het is droog, de zon breekt door. Dat betekent dat we kunnen beginnen met het Avro Kinderprinsengrachtconcert 2007! Pak de vlag en plant hem. Oké. En kijk wat dat zegt. Het is goed! Sisha, snel! Sisha, kom op! Jullie moeten samen onder het hek door. Welkom allemaal, dit is de eerste aflevering van mijn gloednieuwe programma Zip Zoo Worldwide. Sipke Jan en Kim Lian. En zij gaan vanavond dit grootste evenement samen presenteren. 8 kandidaten, klaar voor een groot en spectaculair avontuur.
Ja, de ploffen ze. Ja, dat is de mol, hè? Dat is, wat is dat is ik net meer. Dat is er nou niet meer, hè, voor jeugd. Ja, mol. Ja, dat is correct weer begonnen, ja. Oh, oké. Ja. Nou, dat zie ik mist. Maar wat is nou het programma voor die? We wisten echt als een dekking met een kwijt. Nou, ik voel eigenlijk alles leuk. Alleen in het museum ben we wel een heel bijzonder programma. Want het is ons lukt om een programma over musea stoer en grappig te maken voor bijna. En dat ze het echt graag zien willen. En dat ze naar een museum gaan van, we hebben die sterren. Dus dat weer wel een. Ik denk dat het wel een groot succes is. Mist dat net? Dat succes? Nee, ja, ik hou van nieuwe dingen verzinnen. En als ik iets te lang doe, dan gaat voor mij de rek er een beetje uit. Dan moet ik wel wat nice verzinnen. En dat kan nou als producent, want ik maak documentaires op dit moment. En nieuwe producties. Ik heb binnenkort voor Linda TV zelf een heel spannend programma maken. En daar is niks te vertellen? Of? Nee, dat komt een andere keer. Want maar dit is heel bijzonder voor mij. Want ik ga nou de vrijheid, dat hier op een gegeven moment natuurlijk, als ik als vast zit bij een omroep, dan mast dingen dwan. Ja. En ik zou opsporing verzorgen. Zo dan als een poppetje wat zuster praat nu. Ja, en ik hoor net van straffen. Ik hoor van opbouwen. Dat zit in mijn Maar waarom heeft het dan onnaam? Omdat ik toch dacht van, het is wel goed voor mijn ontwikkeling en om een stap verder. En ik hier altijd in, en dat wie een verstandelijke keuze. Van mensen zeiden, wanneer dat is nou volwassen televisie? Maar het mooiste wie eigenlijk jeugdtelevisie. Ja. Daar haak ik mijn mooiste tiert gewoon. En onderwijs en educatie zit in mijn bloed. Media ook. Ja, en dat combineer ik nou op deze manier bijvoorbeeld. Maar daar heeft het nou de hele tijd toe dreamen. Nou, dreamen horen net op uit je 8 binnen. Die gaan hopelijk zo lang trouw uit je wollen, hè, je 100ste. Wat dreamt je nog van dan? Nou, een van mijn dromen, dat is wel grappig. Nee, no. We dromen ik wil een nieuwe racefiets, dat is heel stom. Dat zijn de lietse dingen. Nou ja, de producties die ik nou maak, dit is echt voor mij heel speciaal. Maar die band, hè? Één op één mijn band aan de slag. En als ik die eigen zie en dat de vonkjes in de eigen komen, dan ben ik gelukkig. En ik wil producties maken die dat effect hebben op mensen. Dus wat er wat groei in zit, waar mensen echt wat aan hebben. Dat wil ik maken. Dat op een gegeven moment doen bepaalde dingen net meer. En alleen de concentratie op wat echt worst. En dat wil ik. Door eerst van de buitenkant naar de binnenkant. Ja, en dan straalt het als de keer. Nou, ik vind het knap. Ik al 600 antibiotica van binnen. Een brok energie. Sipke-Jan, bedankt. Ja. Inspireerde er al die jongeren. Ja, en ik hoop dat ik Friesland inkeer met dit. Ja, dat zou mooi zijn. Meestal heb je het. Dat pas ik nog. Ja, en ondernemers binnen heel belangrijk voor mijn productie. Oké, dit kunnen we op die site van hem vinden. Ja. Sipke, bedankt. Hoi, dankjewel. Ja, we gaan voor de laatste keer even om naar Jereveen uit Sportgala Friesland. Om 6 uur dan 36 eten, om 8 uur de prijsdrukking en tussen struint er nog altijd nu zijn verslaghouder. Afke. Ja, precies. Dat wordt je steeds rumoeriger. En Sjurres, nee, wat voor een man ik eerst. Ja, normaal gesproken dan zit er onder het modder. Hier zei ik, ja, dat ik vooropbreed helemaal net. Maar ik zie je naast Yannick de Jong, de gasbaanracer. Voor die ook een hele speciale jongen, want du bent nomineerd voor Sportman van het Jaar. Hoe is dat? Ja, dat is een grote eer. En vooral om naast naam als Shinky Knecht en Jorrit Bergsma nomineren te worden als amateurspotter, om het zo maar te zeggen. Dat is voor mij en maar ik voor de sport denk ik een kans om weer een beetje wat op een hoger podium terug te komen. Ja, want had je het gevoel dat de sport wat minder aandacht krijgt? Ja, maar ja, dat heb je als net voetbalsport al gauw natuurlijk in Nederland. Maar ik vind dat hier in Friesland en in het noorden van het land wordt er wel een heel grote aandacht aan jongen en daar ben ik heel blij mee. En ik denk de sport ik, maar het zou toch wel leuk zijn als ik in de rest van Nederland eens een keer naar je omzien word. Ja, precies. Nou zeiden ze al, de best nomineerd te met Jorrit Bergsma en Shinky Knecht. Hoe schatst in kon ze niet doen? Ja, nou ja, ik ben heel eerlijk. Ik denk net dat ik het word, maar je weet het nooit. Hè? Het is natuurlijk gedeeltelijk een publieksprijs en meesten die herstemt en we zien wel wat het brengt. Ja, en als de kans krijgt even goed in sport promoten dus? Nou ja, dat doe ik sowieso al toch. Mijn beste doen en ik denk tot de wezen waar ik ben. En wist ik geniet gewoon van de sport en ik geniet hier ik weer van. En ik laat het al wel wat om me heen komen en we zullen het al wel. Ja, nou, volgens mij is dat echt de belangrijkste boodschap, Joen. Vooral genieten, praten met elkaar, eten. Het is hier een groot feest, Joen. Weet ik zeker.
Ja, en dan nog prijzen winnen ook. Hartstikke mooi. Ja, de uitreiking van die prijzen, dat is live te zien hier om 8 uur. Van 8 uur al bij u op deze sturen, dus dan zul je Bient even missen. Dit is voor Jong. Dank voor jou, dat is die wierst. Dank ook voor jou voor het zien. En ik wens je nog een hele mooie Jong verder. Ik ben benieuwd wat er morgen komt. Ja. Oké. Listen very carefully. Morgen inbient Jan Arends oer Allo Allo in het Fries. Leuk? Morgen weer even zien. You stupid woman.